een voordeel. Ja, het loopt mooi. Een box hier op de. Als je zo gaat onder de ijs in de worden en die draait je op gemaakt is weer voor. Die is eigenlijk de box aan het doen. Ja. Rollen. Ja. Ik je haarprijs. Een kooikop op wel eens geslepen. Dat probeer maar hij blijft volgen. Hij zet het op af. Dat kan mooi zijn. Dat is allemaal goed zo. Kom je niet weer naar mij toe. Kom je niet weer naar mij toe. Denk ik wat ik moet hebben gebeuren. Toen dat ik niet zo net dat is een steeds verder aan. De kilo van mij is niet gezakt. En dan was het een hoe breed man de terug van die draden. Hoe de prijs Hij zei dan, ja, precies. Waarom die erger is? Ik kom bij mij in mijn ziekte. Ik sta daar in de zo herinnerend gedacht. Die van zo'n ziekte, hier wil je dan aan die niet op wachten. Wat is er op het ding van? Wat is ver? Ik heb 2 kilometer van de groot pad. Gewoon zo recht. Dan ga je daar toe. En ik leid daar iets op. Zeg maar als het een uur op de dag geweest. En ik kom een buurman aangewezen. Jong, helemaal compleet. Jong, wakker in mijn pad. Kan 4 jaar afdrijven. Ik krijg er 7 kilometer van Awalen. En dan zeg wat jij En dan hier. Ik ben aan van boord gekomen. Bij die grootpad ingepakt. Ik kom er door. Ja. We gaan er. Dus ik ben het uitgekomen. Ja, ik wil er terug. Sta je er aan. Die moet komen op 4 aan de buurman van de boord. Ja, zo gaat het. Het wordt afgesnapt. Dat is wat zalig. Rollen is op. Rollen. Goed, dat maar wat is met jouw vlees? Hij wil het niet, maar de loop bij de weg, de loop in het veld van ons. De loop naar de weg naar de buurman toe, dat weet ik niet. Maar dat is toch goed daar. Dan loop alle nog, ja, dat is terug. Maar wat zoals ze ja, met drums op hier. Drums op alle, dat is geroerd. Dan zit ons net aan, maak die draad weg. Doe van die moeite. Maar je gaat aan, toen die draagspan de grote weg, dan komt ze niet meer. Anders dan die draad onder. Dus de terug. Dus de daar waar ons heel gemaakt afgegeven. Het bloed. En daar waar ik het drift van de klant. Ik jaag het aan die andere kant, ik jaag het toe. Ik studeer daar voor die weg. Nee. Ja. Ik ga bij je. Ik ben net zo messie. Nee, dit is raar gewoon. Dit is raar. Ik heb dus al die bruine bij mij opgegaan. Ik heb nog nooit verplicht. Maar hij zit met 4 jaar hier. Hij is prachtig zo wakker, maar hij denkt, ik zat er nog niet meer om voor. Ja. Ja, maar ik doe dat gewoon niet.
En dan is het een beetje haast. De achterkomen als je de staat werd te praten. Nu is het ook aan toch in de zaken. Ik zei zo, sorry. Ik heb even een dreun, ja. Dat is niet nou. Dat is niet nou als je achterkomt. Ik was dan zo tussen 3 en 400 hectare. Zo, ik was dit, dat kunnen we niet voor. 100 kilometer of 2 kilometer. Zo, ja, je moet allemaal worden, want dat is veel groot. Als je een beetje rechts draait, dan komt het. Dat kan het schaap in elkaar. Maar je weet maar. Ik ben wat als je maar je veld kind. Ja. Ja, Van anders moet je nog heel goed in de tussen komen. Maar proberen dat goed geboren is gaat, krijg je niet de weg van jou af. Want die eerste keer gaat, dat